Vandaag stond de laatste thuiswedstrijd van VSK Kortenaken op het programma tegen FC Binkom. Een van de seizoensrevelaties, eigenlijk net zoals VSK zelf. Ik heb hier Pieter Kasters bij me staan, de trainer van VSK. Hoe is de wedstrijd verlopen voor jullie ploeg? Ik denk dat wij heel gretig gestart zijn vandaag en ik denk dat wij nog veel goesting hadden. We hadden drie mensen die afscheid namen vandaag en ik denk dat Binkom misschien al een beetje in het achterhoofd met die eindronde zat. Geen blessures willen oplopen, dus we wouden een beetje op kwaliteit enkel doen. Maar je weet vaak in derde provinciaal de ingesteldheid, de mentaliteit, de schwung erin brengen. Ja, dat zat bij ons vandaag goed en ja, we komen dan heel snel op voorsprong. Speelt altijd al net iets makkelijker, we maken al heel snel 2-0. En toen zijn zij wel iets beter terug in de wedstrijd gekomen. Hebben ze ook terug 2-1 gemaakt. En dan op het juiste moment hebben wij dan de 3-1 gemaakt eigenlijk. En dan waren zij op het laatste wel nog een beetje aan het drukken. We hebben ze een beetje van het systeem veranderd. Er kwam dan nog een spits bij. We hebben ze een beetje stoermoentraan gespeeld. Alles naar voren. Maar we hebben eigenlijk nog vrij makkelijk kunnen standhouden. En hebben we nog zelfs een paar kansen gehad op 4-1. Dus perfecte wedstrijd zou ik zeggen. Ja, Pieter kan terugkijken op een uitstekend eerste seizoen hier bij VSK als hoofdtrainer. Hè? Voor momenteel 43 punten, plaats 7. Daar had ik mij twee polletjes voor getekend begin september. Dus ik ben zeer tevreden waar we momenteel staan. We hebben een beetje wel een moeilijke start gehad. Maar iedereen is hier blijven komen trainen. Op dinsdag, donderdag altijd 14-15 van de eerste ploeg, 14-15 van de reserve. Dat is een schitterend resultaat met deze jonge kerels ook. Er zaten vandaag drie gasten van 16 op de bank, ene van 16 gestart. Voor de eerste keer die van de U17 zelfs nog op het begin van het seizoen speelde. Dus ja, kun je alleen maar als coach tevreden zijn. Hè? Ja. Ja, ik heb me trouwens laten vertellen, als de ploeg strandt op die zevende plaats, dat er afgesproken is met de kapitein dat de trainer een vat gaat geven. Het was sowieso al afgesproken, want ik had gezegd op voorhand, denk aan de rust, aan de winterstop had ik gezegd, als we 40 punten halen, zal ik een vat betalen. Dus ik denk het eerste vat is van die drie die hier juist stonden. En het volgende is van mij, hebben nog wel een paar spelers in samenspraak. Dus ja, hier gaat vandaag wel gevierd worden. Ja. Ja, je spreekt zelf over de jeugdigheid van de ploeg. Hè, en het gaat dit jaar al veel beter dan verleden seizoen met die jonge mannen. Dat wil dan ook zeggen dat jullie volgend jaar denk ik weer een plaatje hoger kunnen mikken en ja, misschien meedoen voor de eindronde? Goh, ik zou zeggen dat we volgend jaar gaan instellen dat we op dezelfde plaats mikken om te bevestigen. Maar misschien iets sneller. We hebben dan bij 4 op 18 gestart, waar we misschien iets sneller mee in de eerste regionen zitten. En nu een beetje moeten de eerste periode pakken we maar 11 punten op 30. Moet je een beetje dus toen waren we op koers van plaats 10, plaats 11. Ja, dat was net iets te weinig. Maar volgend jaar hebben die mannen inderdaad veel minuten gemaakt. We hebben wel wat versterkingen binnen. Dus, maar ik blijf altijd nuchter. Want ik weet nog de interviews die jullie hier allemaal afnamen. Alle trainers zeiden bijna, we gaan voor plaats 5, we gaan voor linkse kolom. Maar er kunnen altijd maar 5 ploegen binnen de top 5 spelen. Ik weet niet wat iedereen ook heeft bijgehaald naar volgend jaar. Ik weet wat wij hebben bijgehaald. We gaan daarvan uitgaan. Dan zullen we wel zien. Hier zijn geen verplichtingen, dus ik zou zeggen blijven verder werken zoals we nu bezig zijn. En dan als de eindronde eraan komt, dat mag, maar het zal zeker geen must zijn, denk ik. Dan heb ik nog één vraag voor u, Pieter. Die transfernieuwtjes, wie zit er hier nog aan te komen bij VSK? Wie gaat de ploeg komen versterken? Ja, eigenlijk zijn we al een tijdje rond, ik denk van februari al. We hebben 7 nieuwe mensen bij. We hebben de 3 mensen die stoppen. Ja, eentje gaat wel naar Vossum, de andere 2 stoppen. Dan hebben we nog 2 mensen binnen de kern, Jensson en Rick, die gaan naar Bekkenvoort. En dan hebben we 7 transfers gedaan, gericht denk ik wel. Ik ga ze nu niet alles even opnoemen, stel voor dat ik een vergeet, dan zouden ze mij al... Maar we hebben gerichte transfers gedaan. Het zijn allemaal spelers die een meerwaarde in de ploeg gaan hebben. Dus ik verwacht samen met die dat hier al speelde, verwacht wel veel van die jongens. Maar als ze zo blijven die mentaliteit tonen, dan komt dat wel dik in orde. Dan is het wel voornamelijk op ervaring dat jullie hebben ingekocht, als ik het goed begrijp. Goh, van de inkomers, daar zitten toch ook nog wel wat jong gasten bij. Dus ik vind dat ook heel leuk om bij samen te werken eigenlijk. Er zijn wel Nathan Stuithuizen en Jens Jordes. Dat zijn bijvoorbeeld wel de mannen die al wat ervaring op hun teller hebben. Maar de rest zijn eigenlijk ook wel nog best jonge gasten. Dus als die de mentaliteit kunnen brengen van die gasten die hier al spelen. En ze zullen ook moeten, ik zal het nu al maar zeggen. Ze moeten mee met deze flow, met deze mentaliteit. Dan raakt je altijd heel ver. Ja. Dan wil ik u nog veel plezier wensen op het afscheidfeestje van die 3 boegbeelden. En voilà, de toekomst van VSK ziet er dus verzekerd en rooskleurig uit.